Een miljoen kroorders met modder binnen de deadline in de Treienpalen bij Snits. Bedoeld om de kade je te verstevigen. Dit project is maar een liets onderdeel van een gigantische operatie van het wetterskip in de strijd in het wetter. Roenom in Friesland is daar rond een hier 400 kilometer onkades opknapt. Dat wie nedergek, want het wetter komt omheeg en de Friesen willen graag droege voeten houden. Dan rent er heel groot gedeelte van Friesland, die rennen bij heel wetter, rennen die onder wetter. Dus dan krijg je dit loon wat je ziet, dat is één grote wetterpartij. In januari 2012 ging dat mis. Het wetter stier extreem heeg en een storm zorgde voor overstromings bij recreatiegebied De Leijten bij Grauw. Maar de extreme omstandigheden zorgen direct voor dat de zwakke plakken van de kades in Friesland zichtbaar waren. Daar wie het al een kantje boord, dan kwam het wetter op sommige plakken rond het oerde kade heen. En dan ben we met mannenmacht bezig geweest om dat zien te gaan. En ze had volle meer plakken in Friesland toen. Die plakken die ben al hier zo goed als opknapt. En we zijn hier bezig met ik een plak weet ik een hichte te kwaad is. De Treienpalen is een van de laatste zwakke plakken. De oude kade komt je maar correct boven het wetter uit. Het nieuwe exemplaar ziet er een stuk stormbestendiger uit. De nieuwe kade die is ongeveer 1,5 meter hoger komen te liggen. Breder gemaakt, zodat die ook stabiel is. Een stukje waterveiligheid. En in die zin ook weer in gebruik kan worden genomen bij de boer. Het werk onder Friese kades is hiermee net klaar. Maar de deadline leidt ik nog heel 4 voet. Tot 2020 moet er nog wel wat gebeuren, 400 kilometer. Maar wij redden dat op als organisatie daar verkleren.